De wintergroene magnolia, oftewel de Magnolia grandiflorum. Prachtig, groot, leerachtig blad. Ja, deze niet. Die mag je eruit halen. Maar prachtig, groot, leerachtig blad. Zulke grote witte bloemen, echt waanzinnig mooi. Jammer alleen dat je die alleen hebt het eerste jaar dat je hem gekocht hebt. Want dan zijn ze namelijk opgekweekt in het noorden van Italië. Genoeg warmte, genoeg zon. Komen de bloemknoppen wel tot ontwikkeling? Nou, in dit geval staat deze hier al een jaartje of 6, 7. Heeft daarna nooit meer gebloeid. Is wel jammer. En toch blijft het een hele mooie plant voor in de tuin. Ietsje vorstgevoelig, dat zag je net al. Je ziet het hier ook een beetje. Dit is ook nog vorstschade wat erin zit. Dat oude blad, dat knip je er gewoon lekker uit. Het hele jaar door wanneer je wil. Het snoeien, dat doe je eigenlijk pas net na de winter. Wat je kan doen, is zo'n plant als hij te breed is geworden, een keer helemaal terugknippen. Dat is bij deze namelijk ook gebeurd. Je ziet hier de oude snoeiplekken nog zitten. Wat doet hij dan? Op dat oude hout, daar gaat hij weer op uitloop, gegarandeerd. En maakt hij weer mooie nieuwe scheuten. Totdat hij weer te breed wordt, knip je hem weer terug. Dat doe je dus niet in de zomer, maar dat doe je eigenlijk net zo eind maart, begin april. Prachtige plant. Eigenlijk, je zet hem neer voor het blad. Goed te snoeien. Nou, plaatje zou ik bijna zeggen.